Goedemorgen, welkom weer bij een nieuwe weekvlog. Ik ben Jennifer Dekker en wij gaan vandaag naar huis. En ja, alles even zo opruimen. Dat kastje wat hier stond is weg. Die staat weer daar, in de slaapkamer. We moeten voor 10:30 hier uit het huisje zijn en het regent zo te zien. Het is nu 9:50, dus dat redden we wel. Dus ja, even rustig aan doen nu. Ik denk dat ik het raam dicht doe en dan dat ding omhoog doe. Als het me lukt. Uh-oh. Even zo. Nee, je moet omhoog. Hoe werkt dat? Nou, dat gaat even geprutst worden. Ik ben weer thuis, zoals jullie zien. Vince is eigenlijk ook gelijk naar huis gebracht door zijn ouders. En ik ben gesloopt eigenlijk. Ik heb net eventjes wat in de airfryer gegooid. Kijken wat ik zo meteen nog kan koken voor het avondeten. En ik ben bezig met de was uitzoeken en deze spullen een beetje uitzoeken waar ik dat allemaal kwijt kan en zo. Dit ding is leeg, dus als hij leeg is, want hij voelt even zwaar. Ja, hij is leeg. Oké, mooi. Ik ben heel moe. Mijn iPad had ik mee, maar ik heb daar niets mee gedaan. Ik wist wel dat ik dit mee had, maar ik wist niet waar die stond. En hij lag dus gewoon al die tijd in mijn rugtas. Dus ja, verdorie. En ook had ik deze tas meegenomen van Hof van Saxe. Ik weet ook niet waarom, maar eigenlijk kan die gewoon weg. Ja, ik moet eigenlijk alles gewoon opruimen. En ik neem even de tijd hiervoor, echt waar. Ik ben gesloopt. Morgen ga ik weer de ratjes ophalen bij Kimberly en Nikita. Dan heb ik nu even helemaal nog niets. Even rust gewoon wil ik nu. Even niks meer. Morgen moet ik ook werken. Binnenkort is het ook weer Koningsdag. Ik weet niet zo goed wat Vince wou doen. Ik ga wel vragen of hij dan deze kant op komt, want hier is toch wat meer te doen. Oh, ik doe nu het licht aan. Okay. Maar goed, oké. Ja, overmorgen is Koningsdag. Het gaat hard. Time flies. We hebben het heel erg leuk gehad bij Hof van Saxe. Ik heb geprobeerd te filmen daar. Ik hoop dat jullie het wel leuk vonden, maar het was niet echt veel of zo. Ik heb het geprobeerd en in de zwembaden mochten we niet filmen. Wel af en toe een foto maken of zo, maar mijn schoonzus heeft dus ook een filmpje gemaakt. Dat hebben jullie gezien in de afgelopen weekvlog. Maar ja, niemand van mijn schoonfamilie wil echt in beeld, dus dan doe ik dat ook niet. Ze weten wel dat ik vlog, weet iedereen nu. En ja, gewoon de zwager van Vince zei tegen mij, als je wil vloggen, doe het maar. Maar wij willen liever niet in beeld, doe maar gewoon wat maken en zo. Dus we zien wel. Op TikTok kan je trouwens wel zien hoe het neefje van Vince eruit ziet. Een van de drie. Die wou meedoen met de TikTok, dat vond ik prima. Alleen de jongste hadden we iets van, wacht toch maar eventjes. Want wie weet vinden die ouders het niet leuk. Ze hebben een zonnetje erop geplakt. ik moet even nadenken. Er was één glijbaan dicht. Ik weet niet zo goed welke dat was. Dat was naast die grote waarbij je met z'n vieren erin kan of met z'n drieën. Hoe die heet, ik heb geen idee. Ik heb heel veel terugvallen gehad. Daar zo niet super lang. Maar ik ben nu ook heel erg moe. En ik moet gewoon bijkomen. Het voelde wel echt als vakantie. En nu lekker chillen. Dus ik ga morgen even verder vloggen, denk ik. Ik heb nu niet echt veel meer te doen. Morgen de camera meenemen als ik aan denk naar Kimberly en Nikita. Om de ratjes op te halen. Yay! Een hele goede morgen. Ik denk dat ik een beetje hees klink. Ja, ik heb mijn werkleider een berichtje gestuurd van ik voel me een beetje verkoud en ik heb slijm in mijn keel waardoor ik hoest. Is dat erg? En hij zei, blijf maar thuis. Ik had iets van, oh. Oké. Dus wat ik nu ga doen is proberen op te ruimen. Ja. En dat daar zo die rotzooi daar opruimen. Alles moet een beetje opgeruimd worden. Ja, jullie zijn lief. De ratjes zijn ook juist heel aanhankelijk geworden naar mij toe. Ja, yeah, busy. Ja. Kijk, dit is. Deze gaat al helemaal naar boven klimmen. Nog eentje die dat doet. En twee ratjes, of rittens, die hebben robijnoogjes. Ik weet alleen even niet welke van de twee dat zijn, maar deze hier zo is het. Bij mijn duim. En ik geloof deze hier zo ook. Dat weet ik even niet zo heel zeker, maar deze klimt graag naar boven. Hè? Hallo. Ja, dat is een camera. Ja. Hallo allemaal. Slaap lekker allemaal.
Hallo kleintjes. Zijn jullie nog lekker in dromenland? Yeah. Het is morgen Koningsdag, jongens. Lief. Ik vind het wel schattig wat ze doen. Ja. Yeah. Kom op. We gaan wat leuks doen. Nou, niet echt eigenlijk. Ja, joh, we klimmen gelijk. Hoppa. Dat dus. Ze klimmen graag. Deze vooral. Eigenlijk mogen ze al in een gewone kooi. Maar ja, die iets kleiner is dan die grote kooi daar zo. Maar ja. Ik ben bang dat ze vallen en iets breken. Hé, ik ben geen eten, hè. Hallo. Hé, wat doe jij nou weer? Dapper dodo. De nageltjes zijn scherp. Ja, je bent hartstikke lief. Ga met je broertje spelen en je zusjes. Even spelen. Ja, hoep. Ja. Oh, jij bent een mannetje. Zo. Nee, kleine Doerak. Je moet blijven daar. Wat is het dan, kleine? Ja? Ja, het is me wat. Ja. Nou, oké. Even iets onverwachts, dat wist ik niet. Er werd net aangebeld. En er werd gevraagd van, er is een pakketje voor jou. Maar als het goed is, heb je ook een e-mail erover ontvangen. En ik had iets van, huh? Normaal kijk ik wel bij mijn e-mails, maar nu even niet. Maar eventjes gekeken en het bleek inderdaad een pakketje te zijn. Maar ja, het zijn er 3. Geen idee wat erin zit, dus we gaan kijken. Dat heb ik nu weer op mijn hals gehaald, zeg maar. Oké, wat ben jij? Hoi. Wat de hel is dit? Oh, een hangmatje. Voor de ratjes. Oh, wat leuk. Ja, schattig. Ik weet alleen niet zo goed waar ik hem moet ophangen, maar hij is cute. Oh, hij moet zo. Ja, wat leuk. Ik heb alleen geen haakjes ervoor, dus ik moet eventjes kijken of ik iets met touw kan doen of zo. Dan kan het wel vastgemaakt worden. Maar hij is wel leuk deze. Oh, best snel binnen meestal, want dit heb ik via Wish besteld. Ja, het is echt leuk. Ik heb hem binnen. Normaal duurt het een maand of zo voordat het binnen is. Ik leg het even op de grond. Net zoals deze twee. Even naast elkaar zo. Nou, pakje nummer 2. Ik weet echt niet wat ik moet verwachten nu. Ik ben gewoon even flabbergasted, jongens en meisjes. Zo. Echt, ik wil het echt niet. Oh ja, dit is ook voor de ratjes. Ik denk dat ik het meer voor de kleintjes doe of zo. Voor de kleine baby's daar. Dat ik dat in de grotere kooi op ga hangen. Het is niet helemaal goed afgewerkt dit ding, maar hey, hij is wel cute. Ja, waar wil je dit aan ophangen? Hoe wil je dat doen? Oké, ik moet het ook gewoon met een touwtje vastmaken. Maar het is wel cute. Ja, dat is echt cute. Ik vind het echt schattig. Nou, nummer 3. De laatste. Ik denk dat dat ook weer met de ratjes te maken heeft. Even kijken, wat kan die open gemaakt worden? Hier zo. Dit
is een trui 8XL. Bij de Chinezen wel heel klein, denk ik. Denk ik. Beetje feestelijk is die. Cute. Heel feestelijk. Zo. Die kan ik beter met feestjes aantrekken. Echt schattig. Maar dit had ik niet verwacht dat je dit dan zou zien. Maar hey, ik moet alleen dit eventjes eraf halen, zeg maar. Daar heb ik toch die schaar bij. Hoppa, zo, dat is eraf. Ja, ik ga het nu niet aantrekken. Geen energie voor eigenlijk, want mijn arm die spit er tegen. Dus het is kut. Sorry voor het woord. Maar dit is wel heel erg leuk. En ik wil jullie nog iets laten zien wat ik bij Hof van Saks heb gekocht. En dat is dit ding. Ik weet het, het is een hamster. En het was de enige duizend die daar gemaakt wordt bij Hof van Saks. En dat was 14 euro. Mensen zouden zeggen van waarom koop je het? Ja, nou, ik hou van knaagdieren. Ik had ook een Fred kunnen kiezen, maar ik vond dit toch net meer op een ratje lijken. Jammer dat ze geen ratjes hadden, maar dat had ik niet gedaan. Maar ik vind het wel heel schattig. Je ziet hier ook Hof van Saks te staan. Ja, echt zo super cute. Zo, net Remy van Ratatouille. Alhoewel is dit een hamster, maar hey, maakt niet uit. Hallo. Jullie mogen het een naam geven, mensen. Jullie mogen het van mij een naam geven. Ja, video bel. Nou mensen, kijk, dit is wat Mana dus doet. Jump! Ze springt iedere keer naar mij toe. Dat is best wel grappig om te zien. Heeft ze me dan zo gemist, hè Mana? Want net ging ze op Nikita's hoofd klimmen. En dan, ja, hè Mana, dan sprong ze ook gewoon naar me toe. Gek beestje. Gaat zo. Oh, toch niet. Ja. Super lief. Vince had besloten om naar mij te komen en hij is nu beneden als het goed is. Ja, ik hoor hem lopen. Dus het was onverwacht bij mij. Hij belde me op en hij zei, ik ben mijn tas aan het inpakken. Ik zei, ga je naar Lelystad? Hij zei gewoon, nee, ik ga naar jou toe. Koningsdag vieren morgen. Yay! Dus even kijken of hij er is. Boven. Hallo? Vince? Ik hoor je. Nou, je bent geen beer in ieder geval. Alhoewel, je achternaam Koebeer. Vince? Kom je? Ik zie je hand. Ja, ik zie je hand. Kom toe naar boven, meneer. Nee. Oh, nou. Vinci. Ja, ik film jouw hand nu eigenlijk. Ik film mijn hand. En je tas. Sun. Ja, kom dan. Je moet niet blijven staan daar. Je kan gewoon naar boven lopen. Ik klink een beetje hees of niet? E.T. from home. E.T. from... E.T. phone home? Oh, wat is er met E.T. dan? Nee. Oh. Je weet niet wat er met E.T. aan de hand is. Die is thuis. Ja, nou wel ja, in al die jaren. Ja, daar staat Emmy. Morgen is Koningsdag. En Vinci komt het bij mij thuis vieren. Yay! Ja, dat was de bedoeling bij mij thuis. Maar jij wilde het plezier dat ik hier zou komen. Nou, het is lief. Ja. Vinci is er weer. Yay! Ik heb kaarsjes aangestoken. Ja, leuk. Ja, dat ruik je dan maar als je binnen bent. Vinci ruikt meer de knaagdiertjes. Ja. Kan ik helpen om iets met die tassen te pakken of zo? Die andere ook of zo? Dat is eten. Oh, jij moet nog eten, oké. Okay. Ik heb al gegeten. Je hebt gegeten? Hm? Wat zei je? Je hebt gegeten? Ja. Die zeg je. Vinci, hoe gaat die? Nee, twee tegelijk kan daar niet, Vinci. Je moet hem maar naast doen. Oh, dus en ik kunnen er twee hangen. Nou, oké.
Nee. Niet, we zijn veel jonge kijkers. Ja, oké. Komt goed. En je gewoon nog je Adidas broek aan. Ook leuk. Een hele fijne... Oké. Een hele fijne Koningsdag allemaal. En zoals jullie kunnen horen, mijn stem is naar de Galamiezen eventjes vertrokken op vakantie of zo. Ik ben nog steeds verkouden. Hoe ik me voel? Nou, je hoort het. Kan niet zoveel meer. Maak mijn stem terug, jongens. Nou ja, het is Koningsdag vandaag, zoals ik net zei. En we gaan zo meteen even naar buiten. Ik wil toch even wandelen. Kijk wat er te zien is nu. En ja, en ik moet weer mijn neus snuiten, maar ja, het komt wel goed hoor. En met we bedoel ik Vince, want Vince is er ook nog. Goedemiddag allemaal. Wat? Ja? Oké. Oh, sorry. Ik laat Vince bijna vallen. Hè? Nou, het is rustig in Oosterpark, niet veel te doen, dus wij gaan naar Oostpoort toe. En de vlaggen hangen uit. En ik weet niet of je mij goed hoort. Ik ben mijn stem kwijt, hè? Ja, ben je kwijt? Mijn stem. Zoeken. Ja? Ja? Zoeken naar je stem. Ja, in Oostpoort zoeken. Oostpoort is rustig. Normaal gesproken zie je mensen met kleedjes zitten die wat verkopen en zo. En dit jaar niet. Dus ja, we gaan gewoon verder kijken. Voor zover het lukt met mijn been. Ik ga gewoon een beetje zitten verder terug. Ja, maar dat is niet echt iets. Ja. Ja, dat is niet echt iets. We gaan gewoon verder. Nou, hoe leuk is dat? Stem kwijt, verkouden en griep erbij. Jippie. Dus, Vince blijft toch even wat langer hier om voor mij te zorgen. Yeah! Dankjewel, Vincey! En wat heb jij dan te zeggen dat ik ziek ben geworden? Wat ik erop zeg heb? Ja. Is dat beter hoor, hè? Dat kunnen we niks doen. Maar ja, niks doen. Kun je buiten wandelen, lange wandeling maken buiten in het park. Ik moet steeds gaan zitten. Ja, ook geen moeite mee, maar goed. Maar mij doet nu alles zeer. Je bent een beetje ziekjes. Ja, een beetje, ja. Nou, het... Hoe heet het? Alweer die... COVID, dat heb je al gehad. Dit is gewoon griep. En het variant van COVID, wat gewoon griep is eigenlijk, gewoon verkouden. Kijk, dit is gewoon griep, want... Ja. Ik voel me gewoon belabberd. Ja, tussen COVID eigenlijk. Maar las, ik geloof niet echt. Nou, oké. Okay. Daar gaan we het maar niet over hebben. Nee. Nou ja. Heel veel slijm, helaas. Wish me... Luck. Nee. Wel. Wish me well. Bye. Goedemiddag. Ik heb niet veel gevlogd nu, want ik ben een beetje ziekjes. En dan doe je sowieso al niet veel. En mijn stem is ook nog niet terug. Maar ik heb een pakketje ontvangen. Geen idee wat erin zit. We zien wel wat het is. Kom op joh, laat los. Die zou schijnt luizerig zijn joh. Oh vet, een nieuw jasje. The Movie. Complete collectie ofzo. Wauw. Die was ik vergeten. Dat ik die had besteld, dat is via Wish. Dan krijg je hem binnen de kortste keren binnen. Vet. In een jasje. Ja, wel mooi. Leuk. Nou, dit was eventjes voor nu de vlog, denk ik. Vince had mij ook gebeld, maar ik zei tegen hem, ik trek dat bellen nu even niet. Ik heb de neuspray gehaald, gewoon echt zelf. En dan zie ik het daarna wel weer, kom echt belabberd. Alles is gewoon even ruk, niks aan. Dus ja,
Bij Koningsdag heb ik 2 dingen gekocht en dat laat ik een andere keer even zien. Ik ga er niet naartoe lopen nu, geen zin in. Maar ik ga even aan mijn gezondheid denken. Wat een gezondheid, hè? Nou, ik ben nog een beetje ziek. Ik ben, nou ja, weet je, je hoort het aan mijn stem. Maar ik had beloofd wat te laten zien van wat ik had gekocht bij Koningsdag. En dat was dit, hè. Dagboek van een geisha. En ja, ik heb die film gezien, die was mooi. Indrukwekkend. En deze heb ik gekocht. Oude tekenfilmseries van vroeger. Eentje ken ik niet en dat is Care Bears, geloof ik. Oh, Troetelbeertjes. Ja, oké. Okay. Troetelbeertjes dus. Het is dat ze dit in het Engels zetten, want ik wist het echt niet. Maar de rest, ja, ik ken ze allemaal. Action Man, Care Bears, Oliver Twist, Dennis the Menace, Hunting by Hutch, Is No Good, Kids from Room for a Two, Punch Punch, Spy Dogs en The YY Family. Ik ben nog steeds stond verkouden en ook grieperig nog steeds. Maar ja, ik kan niet veel. Normaal praat ik veel, maar dat lukt me nu even niet. Ik ben bij de huisarts geweest en die zei, op de griep na heb je ook nog een luchtweginfectie. Geweldig. Dus ik doe rustig aan. Wish me well or something like that. Ik haat het zo. Maar ik doe wel mijn best om beter te worden. Want ik kan niet van, het doet pijn hier zo. Met ademhalen soms of met hoesten doet het ook zeer. Nou, weer een luchtweginfectie. Yippie. En er is wel best wel veel wat ik nu praat. Maar ik hou me sinds woensdag, zeg maar. Het is Koningsdag wel heel rustig. Omdat ik me echt niet goed voel. En er werd al gevraagd aan mij, het is nu vrijdag namelijk, van komt Vince ook vandaag bij jou thuis? En ik zei, ik heb geen idee. Want ja, in mijn gedachten dacht ik eigenlijk van, eigenlijk heb ik nu even geen zin in gezelschap van Vince of van wie dan ook. Omdat ik me gewoon niet lekker voel. Maar ik zie wel wat de dag me gaat brengen. En of die wel of niet deze kant op komt. Dat zie ik allemaal mezelf wel. Dus ja, als Vince hier ook zou zijn, zou hij ook wel een beetje voor mij kunnen zorgen. Ja, dat ook wel weer. Maar ik merkte ook dat hij een beetje verkouden werd. Dus wie weet is hij ook een beetje ziek geworden. Ik hoop het niet. Nou, ik ben bij bed en ja, en ik krijg knuffels de hele tijd. Wat hij dolgraag wil de hele tijd. Dan is die kans groot dat hij ook ziek is geworden door mij. Sorry Vince, bij deze alvast. Oh ja, en ik heb bij Drenthe iets gekocht. Bij Hof van Slechten. Deze. Leuk koelkastmagneetje. En ik klink echt heel hees. Het is niet normaal meer. Vreselijk. Ik wil beter zijn! Ik heb een... Surprise, surprise! Oh, nee, laat me zitten. Dat was een surprise. Dat is een hele grote prijs. Geen prijs. Ik weet dat ik prijs ben. Hè? Ik weet dat ik prijs ben. Ja. Ik wist niet dat Vince zou komen. Dus, surprise, hallo Vince! Hallo Jennifer! Surprise. Surprise. Thank you very much. En Vince moet nog eten. En ik zal je de tijd laten zien hoe laat het is. Oké. What the hell? Finn. If my tummy wants to eat, then my tummy wants to eat. Wie? Wat? If my tummy... Yes, my tummy. Yes, my tummy here downstairs wants to eat. Then my tummy got to eat. Ah, op die fiets. No. Nou, ga maar lekker eten dan. Ga het nu eten. Eerst in de magneet van opwarmen. Dat lijkt me heel handig. Dat lijkt me wel zo slim. Het smakelijk. Dankjewel. Ciao. Ik ben buiten gesloten door Vince. Nou ja zeg, doe die deuren zo open joh. Doe dan open. Ja, doe dan open gewoon. Ja. Oh. Kom gewoon. Dan zou dat toch weggaan? Ja, oh ja. Oh ja. Dan denk ik dat je ophalen. Dat is even van Transvision. Van Transvision, echt niet? Ja. Nee, niet praten erin. Ah. Wil je de deur dicht doen even? Dan kan ik de deur op slot doen. Oh, ik had de sleutel mee. Hè? Wie? Ja, de sleutel mee, dan is je ding niet open. Ding niet open. Ja, de sleutel weer, zodat je deur niet open. Jij deed hem dicht. Nou,
Loop naar beneden jij. Wegwezen. Nee, je gaat niet met camera naar beneden lopen. Nee, niet. Horen jullie dat? Hij laat een scheet. Wel waar. Mag niet, Vince. Wat doe je? Waarom? Had ik het al gezegd? Wat zeg je? Had je het al gezegd? Hé, hey, waar ga je heen, Joep? Mijn been wil nog niet helemaal meewerken. Wandelstokje mee, dan moet je van Vince. Ja. Kijk, mijn been. Hoppa. Hey. De lamp doet het hier niet meer. Scheisse. Ah, geeft niks. Ik kreeg een tas tegen me aan, maar het komt goed hoor. Niks aan de hand. En wat ga je pakken? Red Bull, maar je hebt nog blikjes in de koelkast. Ja, dat is... €4.50. Oh, nou dat pak je. Dus eentje is 1... €12.50. Nou, dan pak je er eentje terug. Als jij zo blij ervan wordt. Jij wordt blij. Dat is voor 4, hè? Ja. 4 zes pakken. Ik wil één pakken, maar dan die bonus niet. Nou, dan pak je er 4. Ja. Veel plezier ermee. Ja, duh. Plezier, plezier, ja. Ja. Ik heb het niet meer, hoor. Wat zeg je? Ik heb het niet bij jou. Wat? Een mixdrankje. Een wat? Een mixdrankje. Niet dat ik weet. Waarmee ik het mix? Huh? Waarmee ik dat gooi ik er ook in? Oh, Black Label. Ja. Ja. Maar dat is ook niet echt gezond, hè? Ik heb ook nog Sprite thuis liggen. Ik heb het thuis niet. Wordt tijd dat jouw thuis... Nee. Wat is het? Onderin. Wat een sixpack. Wordt vervolgd. Nou, ik ga koken. En ik heb ineens iets in mijn hoofd dat ik iets had van... Ik wil dit maken, spaghetti, met kip en spinazie, borsa. Genoeg groente lijkt me, maar ik denk dat ik ook nog die paprika erbij ga doen. Die is toch bijna weg, die moet toch bijna weg eigenlijk. Dus ik dacht, ik ga dat gewoon doen. De kip ga ik wel marineren in iets heel lekkers. Dat is dus eventjes kijken. Teriyaki saus kan ik doen. Of oesterwoksaus. En dan kan ik de peterseliekruiden overheen gooien. Dus dat komt helemaal goed. Ik weet nog niet hoe ik het helemaal ga doen. Ik moet de kip nog snijden. Dus dat ga ik eerst eventjes doen. Jullie zien hier nu nog zo. Dus bon appétit voor dadelijk. Hihi. En het eten is klaar. Yay. Zo, even roeren nog. Niet tegen mijn buik aan komen, want dat gaat pijn doen. Ik doe het met één hand, mensen. Ik hou de camera vast. Kom maar hoor, Vince. Vince staat braaf in de gang te wachten, terwijl dat niet hoeft. Nee, je kan gewoon komen. Thee zetten. Hé, Vince gaat thee zetten. Hier, dit. Wat zeg je? Dit. Er zit spinazie in. Nee, ik bedoel, Wat wil je nou zeggen? Ketchup. Nee. De spinazie is de saus. Ik had daar weinig spinazie, zag ik. Maar hij moet nog helemaal doorgeroerd worden. Zo. Ik heb een beetje geknoeid hier. Oepsie. Zo. Nou, die afwas moet nog gedaan worden. En je kan geloven, in mijn hoofd is dat nu error. Dus ik zou niet weten waarmee ik moet beginnen. Niet leuk. Wat zeg je? Ik ga het wel. Dankjewel, dat is lief. Die vader zo eventjes... Die gaat weer draaien zo. Want niet alles was schoon. Alles is al... Is vieze? Wat het is? Ja. Oké. Okay. Dat moet je weten. Dat moet je weten. Nou, buurvrouw Mila, wil je ook mee eten?
Yay! Gekke combinatie. Nou, eet smakelijk allemaal. Goedemiddag. Gisteren heb ik dit bij Ethos gehaald. Ethos hoesttablet, bruistabletten. Het enige lastige is, hoe krijg je dat ding open? Ik heb geprobeerd te draaien. Waarom zeg ik goedemorgen? Het is goedemiddag, toch? Ik weet niet meer. Ik weet niet wat ik zei. Mijn stem is nog niet echt juf in de head. Oké, zo werkt het dus ook. Ik ben echt een half uur al bezig met dit ding. Werkt dit? Nou, die is in ieder geval naar beneden. Naar die omhoog. Hoe werkt dat? Wat? Wauw. Oké, ik weet niet waarnaar het gaat smaken. Ik denk ook niet dat ik het lekker ga vinden. Maar het moet wel, om beter te worden. Het is een bruistablet. Ik heb geen idee hoeveel water erin moet. Maar het is een bruistablet voor tegen het hoesten. Ja, bruistabletten. Hij gaat wel goed. Dus, ja. En ik hoest nog best veel. Ook als ik 's nachts wakker word en zo. En de slijm zit nog vast. Dat is heel irritant. En ik denk dat mijn stem ook wel een beetje overslaat of zo. Geen idee. Finn slaapt nog. Het is 12:30. In de middag. Het ruikt lekker, maar ik denk niet dat ik het lekker ga vinden. Hoor je dit? Net ASMR zo. Kom op. Ga een beetje verder. Je moet helemaal verdampt zijn, weet je dat? Echt, ik denk echt zo dat ik het niet lekker ga vinden. En dan heb ik ook nog zoveel gedaan, hè? Ik denk dat ik de helft al wegpleur. Schiet toch eens op, joh. Moet je dan ook nog roeren hier doorheen? Roeren, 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 roeren. En hij is opgelost. Een soort van. Er zitten nog een paar stukjes tussen. Oké, en nou twijfel ik weer om het in te nemen. Want ik vind het eng. Op een of andere manier. Don't ask me why. Het is iets nieuws en dan moet ik leren opnieuw. Dan moet ik echt leren om nieuwe dingen te proberen. Het ruikt lekker. Dat dan weer wel. Ik had verwacht dat ik hem vies zou vinden. Maar dit smaakt goed. Oké, daar wel. Oké, daar komt het. Vies. Nou, dit is het dus wat ik heb gekregen van Ethos. Mijn huisarts wou niks geven. Die zei, ja, dat werkt toch niet, al die middeltjes. Maar je kan het altijd proberen. Waarom zeg je dan dat ik het moet proberen? Oké. Nou, nee. Het is niet lekker, vind ik. Maar ik heb het geprobeerd. Mijn buurvrouw komt straks weer langs. Vince is zijn oplader vergeten. Zijn telefoon is leeg. We hadden een extra oplader hier, maar een van onze buren heeft die geleend en nog niet teruggegeven. Nou mensen, ik ben bezig een andere indeling in mijn huis te doen. En de kooi eventjes anders te zetten. Maar ik ben ook op zoek naar deze schroefjes, die ik maar niet kan vinden. Vince en ik zijn echt al een paar dagen aan het zoeken. We kunnen het gewoon niet vinden. En de ratten maken echt iedere keer een puinzooi van. En ik neem iedere keer tussenpozes, want ik heb armnood, ik heb weinig lucht. Mijn neus zit dicht, geweldig.
Maar dit doen de ratjes dus steeds. Een enorme puinzooi van maken. En ja, ik heb ook weer een ander probleempje. Een van de ratjes, een van de rittens van Honey is overleden. Eigenlijk twee. Gisteren eentje en vandaag weer eentje. En hoe het komt, ik heb geen idee. Ik heb geen idee of ze iets verkeerds hebben gegeten. Het is gewoon heel vreemd. En Vince daar met de stofzuiger. Die hoes klinkt niet echt gezond, maar... Oké, gaat het lukken, denk je? En ja, jullie zien op de achtergrond hier zo dat ik een spelletje ben wezen spelen. En dat was Rollercoaster Tycoon 3. Platinum. Ik weet nog steeds niet hoe ik dat moet laten zien aan anderen voor OBS of zo. Ik snap dat hele programma niet. We gaan deze kooi schoonmaken. Ga ik daar de mannetjes in doen. Hier wou ik Honey met haar kinderen inzetten. Maar het probleem is, ik kan die schroefjes niet vinden. Zit er iets anders op die opening? Ja, iets zwaars moet erop liggen. Dus dit hier is de opening om bij deze verdiepingen te komen. Dus daar moet ik iets zwaars op zetten of zo. Maar ik zet er gewoon... Ik zet die plaat er wel gewoon op. Maar dan maak ik het vast met een touwtje. Nou, of je kan zo doen. Want ik kan wel eens iets zwaars erop zetten, maar ratten zijn ook sterk. Die kunnen dat ook weer opzij douwen. Als je dat erop zet. Wat erop zet? Die, dat ding. Welk ding? Waarin die neerzet. Die bodem. Nee, geen optie. Ik maak het vast met een touwtje. Ja, die ratjes daar, ze zijn een beetje aan het vechten nu. Te zien nu een puinzooi, maar ik wil even opruimen hier. Moet ook wel even gebeuren. Toch? Kom maar, met die stofzuiger. Want ik sta hier ook maar in mijn uppie zo. Ik heb de tafel hier gezet gewoon. Yay, daar is de stofzuiger. Even die ding opzij. Huppa. Kom maar. Dan kun je makkelijker lopen, denk ik. We hebben een schoonmaakdag vandaag hier. Honey zit nu hierin, met haar twee dochters. En ik heb de plaat dichtgemaakt met touw, ik wist niks anders. En de heertjes zitten hier, maar ze slapen boven. Ik heb nog niet echt alles voor ze. Ik heb nog niet echt andere hangmatjes en zo. Hé heren, jullie slapen daar gewoon. Nou zeg. Tafel staat hier. Sorry. Nou... Wel ruimte zo weer. Yay! En ik voel me nog steeds niet goed, maar goed. En Vince is de keuken aan het opruimen voor mij. En ik heb weer een dichte neus. Dus het gaat zo goed. Nog even spullen van tafel pakken om naar de keuken te brengen. En dan is het schoon hier. Yay! Ik heb Luna zojuist, zoals jullie zien, een kippenbotje gegeven. Ze eet de restjes eraf. En Vince zegt het kietelt. Waarom? Nou, maar staat dicht bij mijn zij. Ze bewegen dat af en toe. Kijk dat het. Eet smakelijk, Luna. En nee, ze eet het botje niet, daar ga ik op letten. Maar het ziet er zo schattig uit. En Vince heeft echt iets van: moet dit? Mm-hmm. Of niet soms? Mm-hmm. Maar het is zo lief. Ja, lekker eten, hè? Ja, en we kijken ondertussen tv. Ja. NOS. Ook leuk. Ja. Luna.
Yeehoe. En als je nou denkt, waarom alleen Luna? Luna valt soms in ene heel veel af en dan komt ze in ene weer aan. Dat is heel raar met haar. Hé? Ja joh, negeer me maar. Stoute rat. Of niet? Vent is weer naar huis toe. Ja, de ratjes hadden het touwtje door. Die hadden ze doorgeknaagd. En Honey werd aangevallen van hier en daar. En Honey viel weer terug aan. Dus ik had er eventjes in een opvangbakje gezet. En ja, toen had ik iets van, ik moet even kijken of ik iets kan vinden. En ik heb wat gevonden. Ik denk dat het erbij hoorde. Maar ja, ze zitten allemaal veilig nu. Een van die kleintjes gaat in een mini hangmatje zitten. Echt zo schattig om te zien. Ja, is schattig hè? Ja. Niet aan knaag, hè? Hi, hallo. Ja, twee zusjes van deze twee zijn overleden, heel plotseling. De heertjes zitten hier nog. Ik weet even niet waar de anderen zijn. Oh, daar. Ik mis er één. Maar die zal waarschijnlijk beneden zijn of zo. Ik heb geen idee. Ja, nou, ik ga de vlog afsluiten. Mijn stem gaat af en toe weg. Sorry daarvoor. Ik voel me nog niet helemaal 100%. En ik zie net de vlog van Enzo dat hij ook niet zo lekker is. Kan je via, de griep heerst ook nog. Dat is balen. En ik hoop dat iedereen weer gauw beter is. Oeh. En jullie moeten lief zijn voor elkaar. Ja, Vint is naar huis toe. Zijn telefoon was leeg. Hij had er niks meer aan. Hij was vergeten zijn oplader mee te nemen. Dankjewel Vint voor de goede zorgen. Dat was echt hartstikke lief. En ik hou veel van jou. Ik weet dat je dit ziet en dat je ook kijkt naar de vlogs. Dus bij deze. Ja, ik ga jullie vragen om op mij te gaan abonneren. En dan zie ik jullie weer bij een volgende weekvlog. En vergeet geen blauw duimpje omhoog te doen. Dus bij deze weer. Roletto!